Hi Marieke. Hi Barbara. Wat gaan we vandaag doen? Opfriscursusje opzetten. Lus maken. Ik doe er altijd twee naalden in. Ja, ik doe er altijd één. Ja. Ik leg zo meteen uit waarom hoor. Je spant de draad om duim en om wijsvinger. En je haalt hem erdoor. Ik probeer het zonder te kijken te doen. Kijk, hop. Dan maak je er zoveel als je wil. En dan trek ik dan één naald eruit. Dan zijn de lussen lekker los om te beginnen. En dit is de basisschoolmethode. Deed jij het ook zo vroeger? Ja. Waar ga je mee beginnen nu? Ik ga even een opfriscursus rechtbreien doen. Insteken. Je hebt de draad aan de achterkant trouwens. Maar insteken, omslaan, doorhalen, af laten glijden. Insteken, omslaan, doorhalen, af laten glijden. En dat doe je natuurlijk met de draad die vast zit aan de bol. Het korte draadje laat je gewoon lekker hangen. Die negeer. Ja, ik doe er nog twee en dan zijn we meteen bij de averechtse pen. Kun je dat ook meteen even zien? Draai je het werkje om. De naald weer naar de linkerhand. Je houdt nu de draad aan de voorkant. Je slaat hem aan de voorkant om het werkje. Verder hetzelfde. Insteken, omslaan, door. En op deze manier breien je tricot en dan krijg je het hele mooie veetjespatroon. Je ziet nu de achterkant, maar ik ga jullie de voorkant laten zien. Wacht, hou vol, ben er bijna. Zie je het een heel klein beetje? Oh. Mooi hè? Dit is tricot. Dit is tricot, heel mooi.